Beste mensen, reisgenoten op de weg naar een klimaatbestendige toekomst. Goed dat jullie vandaag deelnemen aan dit webinar. Vandaag is een Nederlandse mijlpaal op weg naar de Climate Adaptation Summit van 25 januari 2021. Op die dag zullen leiders van over de hele wereld een gezamenlijke Adaptation Action Agenda presenteren. Een agenda met concrete acties die de wereld voorbereidt op de gevolgen van klimaatverandering. Om weerbaarder te zijn tegen het jaar 2030. Want we hebben geen tijd te verliezen. Elke minuut verdwijnt er ongeveer 1 miljoen ton ijs in Groenland en Antarctica. Meer dan 3 miljoen ton in de tijd dat jullie naar dit filmpje kijken. De coronacrisis laat daarnaast zien hoe kwetsbaar we zijn. Hoe moeilijk het is om snel en effectief te reageren als we door een pandemie worden overvallen. Klimaatverandering overvalt ons niet. We weten heel goed wat er aan de hand is. We zien de effecten om ons heen. Droogte, overstromingen, vaker storm, opwarming van de aarde en zeespiegelstijging. We zitten nu in de penarie, dus we moeten ook nu wat doen. Daarom delen we onze kennis en ervaring en bundelen we onze krachten wereldwijd. Want klimaatverandering speelt overal en vraagt overal om maatregelen. Van delta's tot droge hoogvlaktes. We hebben in Nederland een eeuwenoude mondiale reputatie op het gebied van waterbeheer en nu ook van klimaatadaptatie. Vandaag staan 9 Nederlandse innovaties centraal. 9 interactieve webinars over de Nederlandse aanpak, waar de rest van de wereld hopelijk wat aan kan hebben. Vandaag bespreken jullie nieuwe ideeën, oplossingen voor de vragen van morgen. Hoe gaan we om met droge, hete zomers in Nederland? Wat betekent zeespiegelstijging voor ons? De vleugelslag van een vlinder kan een orkaan veroorzaken. Daarom zijn frisse jonge ideeën zo ontzettend belangrijk. Eén goed idee kan grote veranderingen teweeg brengen. En daarom ben ik ook zo ontzettend blij dat jullie vandaag meedoen. Klimaatverandering beïnvloedt ons dagelijks leven. Het is een mondiaal probleem dat vraagt om een mondiale gezamenlijke aanpak. In januari 2021 organiseren we daarom de Internationale Climate Adaptation Summit. En vandaag bespreken we daarvoor een aantal Nederlandse showcases. Ik wens jullie een mooie en inspirerende dag. Welkom allemaal. Welkom allemaal bij dit event, bij het webinar Jong en Adaptief als onderdeel van het groot bredere event Road to Catch. De Climate Adaptation Summit, die internationaal plaats gaat vinden volgend jaar. En dit zijn de voorbereidende webinars daarop. Mijn naam is Rick van Berkel en ik zal jullie vanmiddag als dagvoorzitter door het webinar heen loodsen. Het is een hybride event, wat betekent dat de sprekers hier op locatie aanwezig zijn. We hebben 2 paneldiscussies en ik ga jullie door deze middag heen loodsen. Voor de rest gaan we ook werken met Menti. Dat is denk ik, daar heb ik mijn collega hier voorbij aanwezig, Eli. Die is onze Menti-man. En we gaan zo even kijken of we alvast allemaal dat aan kunnen zetten door een code in te vullen. Allereerst kunnen jullie naar www.menti.com. En als het goed is, komt straks dat scherm ook in beeld. Even kijken. Ja, met als code 7757715. Dan kunnen jullie alvast het hartje aanvinken, zodat wij kunnen zien dat jullie erin kunnen. En dan maak ik graag het bruggetje naar de organisatoren van dit event. Dit event is georganiseerd in samenwerking tussen het ministerie van Infrastructuur en Waterstaat, samen met KEK en met de Jonge Klimaatbeweging. En we hebben beide voorzitters aanwezig en die gaan ons iets vertellen over wat deze organisaties doen, ook in relatie tot klimaatadaptatie. Ik geef als eerst graag het woord aan Werner Schouten, de voorzitter van de Jonge Klimaatbeweging. Ga je gang. Goedemiddag. Ja, top dat we dit zo met denk ik, de 2 pionierende jonge organisaties op het gebied van klimaat kunnen doen.
En als ik vertel over de jonge klimaatbeweging, dan denken mensen heel snel eigenlijk aan een beeld dat ze misschien zo direct op kunnen brengen. Namelijk stakende jongeren die bijvoorbeeld op de Dam gaan staan. Maar dat is eigenlijk niks is minder waar. De jonge klimaatbeweging is een koepelorganisatie van 72 jongerenorganisaties. Wij vertegenwoordigen de stem van meer dan 100.000 jongeren op het gebied van klimaatbeleid in de politiek en het bedrijfsleven. Oh, hier zijn ze ook te zien. Ja, kijk, dit... Hier zie je een deel van onze achterban. En wat wij doen is dat wij organiseren veel evenementen om met jongeren in gesprek te gaan. Om niet alleen die stem te vertegenwoordigen, maar tegelijkertijd ook jongeren een beetje bewust te maken. En dat doen we aan de ene kant, deden we dat aan de tafels van het Klimaatakkoord. Dus daar hebben we meegesproken aan het Klimaatberaad. We zijn onderdeel van de Sociaal-Economische Raad. Om daar eigenlijk de poldertempel van Nederland, om daar onze stem te laten horen. Dus dat is een beetje hoe wij de stem van jongeren vertegenwoordigen op het gebied van overheidsbeleid. Ja. Maar tegelijkertijd werken we ook veel nauw samen met bedrijven. Om hen ook mee te geven van, goh, wat kunnen wij nou, verwachten jongeren nou van bedrijven in de transitie naar een duurzame toekomst? Ze hebben bijvoorbeeld samengewerkt met de ASN-bank om hun een idee te geven wat nou hun jonge klanten eigenlijk verwachten van hun in een duurzame financiële sector. En als laatste werken we ontzettend hard om zoveel mogelijk jongeren eigenlijk mee te krijgen en bewust te krijgen van klimaat. Dus we hebben in oktober een fantastisch evenement afgerond, dat heet JKB On Tour. Zijn we in een week langs meer dan 40 klassen, meer dan 1000 studenten gegaan om met hun het gesprek aan te gaan over klimaatbeleid. Niet met een agenda, maar gewoon om een gevoel te krijgen van, joh, waar maak je nou zorgen om? En wat vind je nou belangrijk? En eigenlijk in al onze engagements wat we doen, daar hebben we ook een aantal slides bij, staat onze jonge klimaatagenda centraal. En die jonge klimaatagenda is eigenlijk de kurk waarop wij drijven. Dat is het visiedocument voor 2050 van hoe wij willen wonen, werken, eten, leren en reizen in 2050. En dat komt voort uit onze klimaatdialoog, waarin we dan in gesprek gaan met onze achterban, met onze jonge generaties, over wat is nou de toekomst waarin jij wilt leven. En vandaag hebben we het natuurlijk over klimaatadaptatie. En we hebben onze jongerenorganisaties daarom ook uitgevraagd van, goh, wat is nou het toekomstgebied van de aanpassing van ons klimaat? Hoe zie je nou klimaatadaptatie voor je? En een van de belangrijkste componenten daarvan is eigenlijk als denk ik de belangrijkste hoofdlijn voor klimaatadaptatie in de komende 10 jaar wat we moeten doen. Dus we moeten echt een overgang maken van grijs en grauw naar groen en blauw in de stad. We moeten onze stad een nieuwe visie hebben op hoe we onze stad willen inrichten met groen-blauwe aders. Heel veel natuur en oplossingen die zowel bijdragen aan het reduceren van onze uitstoot, als ook aan het adaptief maken van onze omgeving aan klimaatverandering. Dus ik vind groene daken daar een fantastisch mooi voorbeeld van. Hè? Groene daken die aan de ene kant dus water vasthouden in de stad en daarmee verkoeling bieden in de stad. En onze omgeving wat adaptiever maken aan klimaatverandering. Maar tegelijkertijd ook bijvoorbeeld het huis koelen. En daarmee dus voor zorgen dat het huis minder energie nodig heeft. Zodat we dus ook bijdragen aan klimaatmitigatie. Dat we minder uitstoten. En ik denk dat dat ook echt de kern is waar wij ook nu naar op zoek gaan. En daarom vind ik het ook ontzettend vet dat wij nu de dakdokters bijvoorbeeld hebben uitgenodigd die aan zulke oplossingen werken. Dus daar kijk ik naar uit om daar meer over te horen. En zoals ik zei, als jonge klimaatbeweging spreken we veel met jongerenorganisaties. Maar we proberen ook gewoon zoveel mogelijk continu te peilen van, goh, wat is nou de sentimenten? Wat leeft er nou onder jongeren? Zeker in de coronacrisis van, waar maken we ons nou zorgen over? En daarom hebben we ook ons jonge klimaatpanel. Waarin we maandelijks mensen uitvragen over van, wat vind jij belangrijk in klimaatbeleid. En dat willen we eigenlijk vandaag dus ook gaan doen. Hè? Want dit evenement, wij zijn dan hier allemaal aanwezig. Maar we willen dit samen met de mensen thuis doen. En daarom hebben we natuurlijk ook een Mentimeter. Dus ik vind het ontzettend leuk dat we zo ook met jullie de interactie aan kunnen gaan. Zodat we er hopelijk een mooi en interactief evenement van maken. Dus mooi. In een notendop is dat wat wij als jonge klimaatbeweging doen. Hey, en dan vast even een eerste vraag. Roeren jongeren zich genoeg op dit thema? Ik denk dat de klimaatmitigatie, dus het reduceren van onze uitstoot, daar zijn ze nog heel erg druk mee bezig.
klimaatadaptatie, dus echt aanpassen, dat is iets, dat stuit ook wel nog wel een beetje op weerstand. Hè? Dat je denkt van, ja, maar we moeten niet aanpassen, we moeten eerst zoveel mogelijk reduceren. Want daar eerst voorkomen en dan pas aan. Ja. Ja, voorkomen is beter dan genezen. Maar toch vind ik het heel leuk dat er wel jongeren opstaan die ook ondernemingen bouwen, juist op dit onderwerp, omdat ze het ook wel als kans aangrijpen. Dus ik denk dat ze daarin ook wel pioniers zijn om bijvoorbeeld een markt te creëren. Mooi. Nou, daar gaan we straks nog veel meer van horen. De initiatieven van de jongeren die straks als spreker ook een bijdrage leveren. Werner, dankjewel. Ik ga jou aan het eind van de sessie nog vragen wat je eruit gehaald hebt en wat je ervan vond. Dan het bruggetje naar KEK. Dan geef ik graag het woord aan Bram Borst, de kersverse voorzitter van KEK. Ja, dus, dankjewel Rick. Ja, ja. Zeker. Nee, voorzitter van KEK inderdaad recent geworden. En KEK is eigenlijk de klimaat- en energiekoepel voor young professionals. Die eigenlijk allemaal werken aan klimaat- en energievraagstukken. We hebben inmiddels meer dan 700 ambassadeurs, zoals wij dat noemen, binnen onze organisatie. En die werken bij om en nabij de 100 verschillende bedrijven. Dat gaat dan echt van grote bedrijven tot kleine bedrijven. Van Shell tot Greenpeace. Het is super breed en ook daarom heel erg interessant om daar die cross-sectorale kruisbestuiving binnen onze community te zien. Voorbeelden zijn van engineers die echt werken aan duurzame energieoplossingen, tot recent Sanne de Boer die gewoon een boek heeft gepubliceerd om even in 200 pagina's netjes en eenvoudig uit te leggen wat nou eigenlijk energietransitie is. Even een sluikreclame. Ja, kleine sluikreclame voor uitgelegd, heet het boek. Aanrader. Ja, zeker. Ja. Lees het allemaal. Nee, zo en zo echt supergoed. KEK is ook voortgekomen rondom het klimaatakkoord. We hebben ook aan de klimaattafels gezeten met onze young professionals en ondersteund door onze achterban. We hebben het klimaatakkoord ook bewust ondertekend. En we willen ook echt werk maken van het klimaatakkoord. Dat doen we dan ook. Onder andere door samen met JKB Jongres te hebben opgericht. Ja. Nou, die zijn nu echt als een wervelwind door het land aan het gaan. Die hebben echt in 10 maanden tijd al superveel bereikt. Die zitten overal aan tafel om de stem van jongeren en young professionals te vertegenwoordigen. Dus echt petje af voor die organisatie onder JKB en KEK opgericht. Daarnaast biedt KEK een netwerk en handvaten om binnen je eigen organisatie ook echt aan de slag te gaan met verduurzaming. Dat doen wij eigenlijk door afgelopen jaar het CEO-event te hebben georganiseerd. En dat blijven we ook doen richting de verkiezingen in maart 2021. Daarin hebben wij zogenoemde KEK klimaatstatements ontwikkeld, waarin je als young professional binnen je eigen organisatie een klimaatstatement gaat opstellen met jouw CEO, met andere young professionals binnen jouw organisatie, om ook te zorgen dat van binnenuit die energietransitie en verduurzaming van bedrijven op gang komt. Ja. En daarmee hopen wij stapje voor stapje in dialoog met de organisaties waarin we werken vooruit te komen. Mooi. Nou, mooi om te zien. Zo'n brede organisatie van jongerenorganisaties, een Young Professionals Netwerk, hoe die elkaar toch wel kunnen versterken met dit soort events en de inzet in de regio bij de Ressen. Mooi, ik wil jullie allebei ontzettend bedanken voor deze opening. Jullie kunnen deze kant op komen. Dan gaan we nu over naar de eerste mentieronde. En dat is om te kijken wie er in de zaal zitten. Wie er vandaag bij jullie thuis, wie doen er mee. Dus dan kunnen jullie als spreker hier doorlopen. Dan gaan we straks ook om de volgende ronde binnen. Even kijken. Eerst is de eerste vraag. Ja, zo te zien zijn er nog niet heel veel mensen die de eerste vraag beantwoord hebben. Misschien is de code nog niet helemaal helder doorgekomen. Dus voor iedereen die meeluistert en graag mee wil doen, ga naar menti.com en gebruik de volgende code 7757715. Dan kun je meedoen en dan kun je
ook antwoord geven op de vragen die we gaan stellen. Nou, er zit iets vertraging op de lijn, geloof ik. Er zit iets vertraging op de lijn. Dus ik neem altijd rustig de tijd om te kijken wat er nog gebeurt in deze kleine pauzemomenten. En ja, niet geheel verrassend zitten er veel mensen in een leeftijdscategorie die past bij onze organisatie. Dus ik denk dat het roze balkje een beetje JKB vertegenwoordigt en het rode een beetje KEK. Dus dan staan wij misschien iets voor nu. Nou, leuk dat er ook, mensen die daar niet onder vallen toch meeluisteren. Dat is goed om te zien. Ja. Dus ja, dit is lachende lijn der verwachting. Nou, nu 29 antwoorden. Ik ga snel door naar de volgende vraag. Wat doe je in het dagelijks leven? Ben je misschien nog aan het studeren? Zit je op school? Werk je bij een overheid? Binnen een bedrijf? Misschien wel bij een NGO? Of doe je iets heel anders waar wij niet op konden komen? Dan val je in het laatste bakje. Nou, even kijken wat daar gebeurt. Ik zie een voorsprong voor bedrijfsleven. Anders. Ik ben eigenlijk wel benieuwd wat dan anders, wat mensen dan doen precies. Hè? Ja, toch ook wel wat mensen die niet in een hokje te plaatsen zijn. Dus dat is ook leuk, altijd. En oké, bedrijfsleven gaat de kop. Dus oké, dat is goed om te weten. Dan kunnen we de respons ook vanuit dat perspectief interpreteren. Dus veel mensen uit het bedrijfsleven die meedoen. En jij zelf? Ik zelf val ook in die categorie. Ja, ik werk als ingenieur aan een groot klimaatproject binnen de industriële sector. Dus, mooi. Ik denk dat de verdeling enigszins duidelijk is. Dus laten we snel doorgaan naar de volgende vraag. Wat is je woonomgeving? Dat is met name voor klimaatadaptatie wel interessant. Omdat klimaatadaptatie afhankelijk, natuurlijk heel contextafhankelijk is. Want als je het hebt over het platteland, dan gaat het veel meer om ruimte voor de natuur. Ja. Als je het hebt over de grote stad, dan hebben we het natuurlijk over de welbekende groene daken die net al aan bod kwamen. Inspelen op meer weersextremen, dus hetere zomers en heftigere regenbuien. Nou, hier zie je ook een duidelijk... Hij leunt wel een beetje naar de grotere stad. Ja, ja, precies. Dus het is niet helemaal evenredig verdeeld. Maar toch wel van iedere categorie wat vertegenwoordigers. Ja. Dat is mooi. Oké, ik denk dat ook hier de meeste mensen inmiddels uitgestemd zijn. Dan, de laatste vraag is meteen een stelling. Als je moet kiezen, kies je dan voor klimaatmitigatie, dus klimaatverandering tegengaan? Of klimaatadaptatie, dat is het inspelen op de gevolgen van klimaatverandering. En dan hebben we dat ook nog eens onderverdeeld in leeftijd, om te kijken of daar ook nog verschillen te vinden zijn. Ja. Dit onderwerp komt straks ook nog terug in de discussieronde. Het is wel aardig verdeeld, het is ook geen makkelijke keuze, daar zijn natuurlijk al die stellingen ook voor bedoeld. Ja, het leuke is natuurlijk dat het thema is klimaatadaptatie. Dus in die zin verwacht je toch wel een voorkeur voor klimaatadaptatie. Maar aan de andere kant, wat Werner al benoemde bij zijn introductie, is dat het toch een beetje een ondergeschoven thema is onder mitigatie. Dus 21 om 16. Dan wil ik jullie als laatste nog vragen om... even associatief te denken, waar denk je aan bij het woord klimaatadaptatie? Gaan we daar even een wordcloud van maken. Tegelijkertijd mogen ook de sprekers van de eerste paneldiscussie mogen opkomen. Maarten, mag je hier naast mij plaatsnemen? Ja, precies zo, Eva. Top. Nou, eens even kijken wat er aan termen naar binnen komen. Waar denk jij aan, Maarten? Ik moet altijd heel snel aan water denken. Water, ja. Misschien niet zo gek. Daar komen we zo op. Groen, meekoppelen, droogte. Mooi. Deze loopt gewoon op en ik kan iedereen zien. Eerste blok
klimaatadaptatie in de gebouwde omgeving. We hebben drie sprekers die uit de sector komen, projecten doen in de gebouwde omgeving. Maar allemaal vanuit een ander perspectief. En we hebben ook in dit blok een aantal stellingen opgenomen. Maar eerst doen we een korte voorstelronde, waarbij iedere spreker aan de hand van een aantal slides zichzelf even voorstelt. En wat hij of zij ook met het onderwerp te maken heeft. En we starten aan mijn linkerzijde bij Maarten Marcus en die werkt bij AM. Dus ik zou zeggen, ga je gang. Hier is ook jouw eerste sheet al te zien. Ja, ik werk bij AM als projectmanager duurzaamheid. En AM is een gebiedsontwikkelaar. Dus dat betekent dat we hele woonwijken, maar ook kantoren en winkelcentra ontwikkelen. En we zijn ook heel erg gefocust op stedelijke regio's. Dus we doen ook veel binnenstedelijke projecten. En dat betekent voor gebieden en voor die stedelijke projecten dat klimaatadaptatie ontzettend belangrijk is. Dat is dan ook een van de belangrijkste pijlers in ons duurzaamheidsbeleid. Nou, daar geef ik met collega's vorm aan op allerlei projecten. En waar we daarin voor kiezen, is om te kiezen voor oplossingen die ook meer waarde hebben voor de bewoners. Dus het is soms makkelijk, zoals wat je hier in beeld ziet, een hele dicht stedelijk project in Arnhem. Nou, daar zou je waterberging kunnen oplossen door technische maatregelen te nemen in de kelder, een buffervat in de kelder, infiltratiekratten. Maar we hebben hier de uitdaging opgevat om ook aan biodiversiteit te werken en terrassen waar mensen op kunnen verblijven. Maar die terrassen die daktuinen, die moeten ook water bergen. Nou, en dat doen we met partners zoals hier ook met de dakdokters inhoud aan geven. Nou, op andere projecten, zoals in de volgende dia, doen we dat op een heel andere manier. Daar hebben we gekozen voor om in de woningen wat stedelijker te maken. Dus wat meer, ja, daar zit wel gewoon bestrating in. Maar vervolgens een park te creëren waar waterberging wordt gerealiseerd. In een rivier die er daarvoor nog niet was. En die rivier die kan meer waterbergen als het hard regent. Maar die kan ook tegen droogte. En daar zijn we ook bezig met bijvoorbeeld een tiny forest. Met bomen die ook tegen drogere periodes kunnen. Maar ook tegen nattere periodes. En dat is tevens een educatieproject voor Delft, waar dit project plaatsvindt, de professor Schoenmaker Plantage. Dus weer een heel ander voorbeeld hoe we proberen klimaatadaptatie te koppelen aan eigenlijk een groene plek maken voor de wijk, voor de bewoners. Nou, op een andere project hier in Amsterdam is Biaskwartier. Nou, daar doen we heel veel aan klimaatadaptatie, want we moeten hier op een relatief klein grondgebied ruim 1300 woningen komen. Dus ja, je kan je voorstellen dat in zo'n dichtheid dat water moet ergens heen. Maar we willen ook die bewoners meenemen. En wat we hier hebben gedaan is een ontwerp gemaakt met tuinen. Dus rondom die torens zijn allerlei tuinen ingetekend. En een deel van die tuinen gaan ook in beheer bij de bewoners die daar komen te wonen. En die tuinen moeten ook water gaan bergen. Dus dat is ook weer een manier om klimaatadaptatie dichter naar de bewoners te brengen. Mooi, dankjewel Maarten. Weet ook dat je tegelijkertijd nu al via Menti vragen kan insturen. Dus hoor jij iets van een spreker waarvan je denkt, nou, dat is mij niet duidelijk of ik ben het daar niet helemaal mee eens. Stuur vooral wat in, dan kunnen we straks tijdens het gesprek ook Eli die vragen laten oplezen. Dan kunnen we die beantwoorden. Dan ga ik door naar collega aan de linkerkant, Friso Klapwijk, directeur van de Dakdokters. Ga je gang. Ja, dankjewel. Ik ben Friso Klapwijk, ik ben een directeur en oprichter van de Dakdokters. Wij zijn een jaar of 10 nu bezig en in die 10 jaar zijn wij begonnen, zoals je op het plaatje achter mij ziet, of zo meteen hopelijk zichtbaar wordt, ja. Met name in de particuliere sector. En het grappige is, wij begonnen. In de basis van de dakdokters zeggen we eigenlijk alles wat plat en zwart is, willen we groen en multifunctioneel maken. Dus dat is alle platte daken. Die bijvoorbeeld in Amsterdam ligt 14 miljoen vierkante meter. In Rotterdam 12 miljoen. Dus echt heel erg veel oppervlak. En toen wij net begonnen, toen belden mensen ons en zeiden ze, ja, wij willen heel graag een dakterras. En zeiden ja, we willen niet een dakterras bouwen, we willen een daktuin bouwen. Nou, nu zijn we inmiddels 10 jaar verder en dit soort projecten zoals hier op de slides, dat is wat we nu mogen maken en mensen beginnen dat echt te begrijpen. Dus we zien echt in 10 jaar tijd een enorme ontwikkeling, hoe mensen ook in de bestaande bouw bezig zijn met meer natuur, meer groen maken. Dat doen we niet alleen in de bestaande bouw, dat doen we ook in de nieuwbouw. Dus onder andere ook samen met AM, dat plaatje van het kaderhuis wat Maarten liet zien, daar zijn wij ook bij betrokken. Maar hier bijvoorbeeld ook in Amsterdam. Bij de hogeschool hebben we een daktuin gemaakt die ook een stuk onderzoek biedt aan de hogeschool. Om daar eigenlijk uit te zoeken van wat doet nou eigenlijk zo'n daktuin met dan die waterberging erin. Want het tweede bedrijf dat ik opgericht heb is Metropolder. En dat is een bedrijf dat helemaal gaat over waterberging in de stad. Dus wij onderzoeken hoe kun je nou die waterberging in de stad vergroten. We hebben technologie ontwikkeld om dat ook echt te kunnen doen.
dat is eigenlijk als introductie. Tof, dankjewel. Ga ik naar Eva Aerts van de Waterweg. Ja, hoi. Ik ben Eva en wat wij doen is wij maken van bagger. Bagger is een afvalstroom van 10 miljoen kuub per jaar. Het is modder wat je aan de onderkant van de rivier vindt. En daarvan ontwikkelen wij bestrating. Die bestrating heeft een open structuur, dus water kan er doorheen, waardoor het zowel klimaatadaptief als circulair is. En eigenlijk hoe wij ooit zijn begonnen is, wij stelden onszelf de vraag, we kunnen van bagger een enorme afvalstroom iets van waarde maken, maar we willen niet alleen maar dat het een circulaire, een klimaatmitigatiefunctie heeft, maar dat het ook een klimaatadaptieve functie heeft. Dus we zijn gaan kijken, hoe kunnen we die twee aan elkaar verbinden? En dat zijn we toen gaan doen met bagger. Dus wij constateerden dat in Nederlandse steden ongeveer 95% van de binnenstad volledig betegeld is. En toen hebben we gezegd, oké, wat nou als we daar iets aan kunnen gaan doen? En de oplossing die we ervoor hebben gevonden is een waterpasserende tegel. Dus die kunnen we overal op straat gaan neerleggen. Nou, dat is waar we mee bezig zijn. En dat doen we nu door die producten te gaan verkopen en het productieproces op te schalen. En dan hopelijk lopen we allemaal over 5 jaar op straten van bagger, die gewoon uit onze rivier komt, in plaats van uit de rivier in Duitsland of Frankrijk of Italië. Mooi, dankjewel. Hey, en Maarten, je noemt een paar mooie projecten. Hoe is in die projecten is het thema adaptiviteit op de agenda gekomen? Hoe is dat proces gegaan? Kun je daar iets over zeggen? Ja, dat is eigenlijk tweeledig. In de nieuwbouw was er altijd al een soort van watertoets waar je aan moest voldoen. En er werd vaak opgelost dat de gemeente ergens een gat ging graven en daar moest het water heen. En eigenlijk de toenemende piekbuien, ook de piekbuien van de toekomst. Want wij bouwen nieuwe wijken, dus die willen we voorbereiden op de toekomst. Daar heb je eigenlijk veel meer maatregelen voor nodig dan alleen die watertoets. Dus we zijn aan het nadenken geweest hoe we nou waterberging echt de wijken in konden trekken die we ontwikkelen in de projecten. En daar eigenlijk iets mee te gaan doen, wat ook meerwaarde heeft voor de bewoners, wat groenere en gezondere wijken maakt. Ja. Dus het is echt een manier geworden om het te omarmen en er veel actiever mee aan de gang te gaan. Ja, dus jullie gaan er nu zelf ook actief mee de boer op met... Ja, absoluut. En een van de dingen die we ook nu ontwikkelen is een methodiek om in die stedelijke omgeving of in zo'n woonbuurt ook te kunnen gaan meten wat je nou nodig hebt om toekomstbestendig te zijn. En ook te kijken welke maatregelen kan je nou nemen die niet alleen waterbergen, maar bijvoorbeeld ook bijdragen aan die biodiversiteit of gezondheid of hittestressbeperking. Ja. En daar zitten enorme kansen als je de juiste maatregelen kiest. Dus dat is waar we nu heel erg op sturen in onze projecten. Interessant. Ja. Hey, en Eva, Friso, jullie zijn eigenlijk dan ook toch leverancier van dat soort adaptieve oplossingen. Zien jullie nou die vraag daarin toenemen? Misschien Friso, zou ik bij jou... Maarten is natuurlijk met name actief in de nieuwbouwsector. Ja. En daar zien we echt wel een enorme switch gemaakt afgelopen paar jaar. Precies wat Maarten als voorbeeld gaf, een paar jaar geleden zei de gemeente, we fixen dat voor jullie, we gaven een gat. En nu zeggen ze, ontwikkelaar, los het op. En dat geeft een enorme kans om hele mooie dingen te maken. Ja. In de bestaande bouw zien we dat, nou wat ik net vertelde, dus we zien echt wel dat mensen er veel meer mee bezig zijn. Maar als je nou kijkt, hoe hard gaat het nou echt? Daar zijn nog wel wat stappen te maken hoor. Ik denk dat er nog geen promiel van de Amsterdamse bestaande daken groen is. Dat is een marktpotentie waar je u tegen zegt. Ik zie je even al stiekem knikken. Ja, gaat ik ben niet hard mee aan het knikken. Nee, het gaat niet hard genoeg. Maar ik denk wat ingewikkeld is aan de gebouwde omgeving, is dat er gebouwde omgeving zet je neer. En dat zou jij vast beamen voor 50, 60 jaar, als het niet langer is. Ja. En met innovaties en vooral klimaatadaptieve innovaties in deze sector, moet je gewoon heel veel garanties en certificeringen kunnen leveren. Maar je hebt juist als start-up met een nieuw product ruimte nodig om te kunnen experimenteren. En dat wringt af en toe. Dus je kunt niet zomaar ergens baggertegels neer gaan leggen. En daarvoor heb je certificering en normering nodig. Dus ik denk dat het is lastig. Er zijn gewoon uitdagingen op dit gebied. We moeten 1 miljoen huizen gaan bouwen, maar in Nederland in de komende 10 jaar, omdat we enorm huizentekort hebben. Ja. Aan de andere kant hebben we grondstoffenstraatse klimaatverandering en moeten we klimaatadaptief gaan bouwen. Dus dat heeft een directe gevolg op elkaar. Maar ondertussen zijn er genoeg nieuwe innovatieve producten, alleen de ruimte op de markt is daar niet altijd voor. Dat is de kritische noot. We merken ook dat er wel heel veel aandacht voor is en enthousiasme voor is. Alleen het moment dat je het echt wil gaan implementeren, daar zit nog wel een spanning. Ja, en wat zouden jullie nodig hebben, bijvoorbeeld van de overheid of van ontwikkelaars als AM? Wat zouden jullie nou een... Wat we nodig hebben?
ik denk dat we nodig hebben, je hebt ruimtes nodig waar je durft te innoveren met elkaar. En ik denk dat we anders moeten gaan kijken naar certificeringen. Wat we nu zien is dat als we een gebouw neerzetten of gebruiken we beton omdat dat sterk is en dat kennen we. Alleen de vraag is, hebben we echt voor bestrating beton nodig of gebruiken we beton omdat we het hebben? Dus ik denk, als we met elkaar die vraag gaan stellen, wat is de kwaliteit van de producten die we neer moeten zetten? En is dat echt wat we nodig hebben? Dat als daar een gesprek over komt, dat zou voor ons heel erg helpen. Ja, ik kan me voorstellen. Eli, hebben we misschien een mooie scherpe vraag van de mensen thuis? Ja, er was wel eentje die ik interessant vond. Die zei, ja, stel je gaat bij die nieuwbouwflat de bewoners erbij betrekken. Hè, dat vertelde Maarten. Maar hoe werkt dat dan? Want als iedereen iets anders wil... En zitten er eigenlijk ook gevaren aan als je waterberging toepast? Ja, goede vraag. Nou, allereerst om te beginnen met die participatie en het betrekken van bewoners. Ik zie dat niet zozeer als dat leuk is om te doen, maar dat dat wel noodzakelijk is. En er zijn heel veel klimaatadaptieve oplossingen die niet goed werken, omdat in de loop van de tijd bijvoorbeeld zwerfafval in de wadi's komt, bijvoorbeeld, hè, waar dan water moet worden gebergd. Of dat mensen dat je klimaatadaptieve of infiltrerende geveltuinen maakt, wat we ook hebben gedaan, en dat mensen vervolgens daar tegels bovenop leggen. Want ze vinden dat ingewikkeld. Dus het is juist een kans om mensen te laten weten dat klimaatadaptatie en de verandering van het klimaat echt effect heeft op je eigen leefomgeving. En dat je daar dus zelf ook invloed in hebt om daar maatregelen tegen te treffen. En een van de onderwerpen waar we nu heel erg mee bezig zijn, is om mensen ook uit te leggen dat bijvoorbeeld een groene tuin hoeft helemaal niet zo heel veel meer onderhoud te kosten of meer te kosten überhaupt. En het is wel heel erg belangrijk. Dus dat zijn wel dingen die wij zien daar wel een verantwoordelijkheid om de mensen aan wie wij woningen verkopen of de mensen die gaan huren in onze gebieden en projecten, om die wel daarin mee te nemen en voor te lichten. En dat kan het beste door ook te laten zien wat waterberging is en hoe dat eruit ziet. Ja, ja, oké. Okay. Friso, herken je dit? Het onderwerp? Ja, zeker. Ja, ik was afgeleid door een vraag die daar stond. Groene daken werken pas echt bij grote aantallen. Dus als je het goed vindt, reageer ik daar even. Oh, nou, dat mag je hoor. Maar dat is best wel een mooie vraag. Hè. Als je inderdaad die stad klimaatadaptief wil inrichten, dan is één wadi of één groen dak, dat heeft gewoon niet zoveel impact. En dat is natuurlijk tegelijkertijd een beetje het probleem. Wij werken nu projectje voor projectje. En dat elke keer zijn we aan het worstelen om dat rond te krijgen. Hè. Wat Eva net ook zegt. En de werkelijkheid ook waar Maarten ook in zit. Maar eigenlijk wil je een grotere stap maken en eigenlijk een visie neerleggen. Zo, nou, hoe vinden wij nou dat de stad er over in 2040 of 2050 uit moet zien? En hoe werken we daar naartoe? En dan is een van de belangrijke onderwerpen is, hoe ga je dat financieren? De nieuwbouw, dat is een soort grondprijsdiscussie. Maar de bestaande bouw, ja, dat is toch echt, hè, bijvoorbeeld een heel groot gedeelte van de stad is woningcorporatie. Ja. Ja, die woningcorporatie mag geen euro meer uitgeven aan het onderhoud van een pand dan wat wettelijk is vastgelegd of in een bestuursafspraak is vastgelegd. Dus wil je dat ze gaan vergroenen, ja, dan moet er toch boter bij de vis. En dat is, nou, dat geldt voor particulieren ook. Hè. We zien bij particulieren en ook bij zakelijk dat cofinanciering rond de 50% maakt eigenlijk een project rendabel. Ja, dus als dat niet structureel georganiseerd wordt, dan blijven we rommelen in de marge van klimaatadaptatie. Ja, ja. Jij wil nog wat toevoegen, Eva? Nee, ja, ik ben het helemaal met je eens. Dus okay. Ik denk dat de truc is om op alle vlakken, op certificering, regulering, maar ook op financiering, moeten er aanpassingen gemaakt worden om het aantrekkelijker te maken. En dat betekent, iedereen heeft daar zijn of haar rol in. Ja. Maar financiering is daar een belangrijk vraagstuk in. Ja, en misschien wel een mooi moment voor een bruggetje naar een stelling. Eli, als je wil... Ja. Niet de eerstvolgende, maar die daarna komt over regelgeving. Even kijken hoor. Deze slaan we even over, gezien de tijd. Ja. Ja. Hier hebben we de vraag, adaptief bouwen moet via regelgeving standaard worden. Even kijken wat men daar... Er wil natuurlijk niemand beïnvloeden in. Nee, wordt hier al gesigned dat iemand wil reageren op de stelling. We gaan eerst even afwachten wat de uitkomst gaat zijn. Ja, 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 precies. Nou, 100% eens. Ja. Ik denk dat we hier even dus iets vertraging op de lijn vertraging gelegen. Precies moeten overbruggen, maar nou, kan we vast snel weer starten. Ja. Ja, als we nu al reageren, dan beïnvloeden we de uitkomsten. Dat is natuurlijk niet helemaal netjes. Kijk, het maakt niet uit welke sector mensen in werken of actief zijn. Ja. Het is... Eigenlijk zou je die ene nu willen bevragen waarom hij oneens is, maar we weten natuurlijk niet wie dat is. Nee, dat is helaas niet mogelijk. Ja. Twee mensen nu.
Maar er wordt dus veel verwacht van de Rijksoverheid. Dat is ook het idee achter de vraag. Ik ga jou een soort woord geven, Friso. Als we toch met elkaar de conclusie trekken dat het niet snel genoeg gaat, waarom verplichten we het dan niet gewoon voor alle bestaande gebouwen, als die bijvoorbeeld gerenoveerd worden, dat je het dan sowieso ook adaptief moet maken? Voor nieuwbouw kun je natuurlijk ook vrij makkelijk opleggen. Hoe kijk je daarnaar? Nou, Pieter Winsemius, oud-minister, die heeft ooit een heel mooi boekje geschreven over hoe krijg je beleid nou, laat je dat nou landen. En die had het over de parabel met de ezel, hoe je een ezel in beweging krijgt. En die zei, je hebt drie dingen nodig. Je hebt een preek nodig, hè, dus je moet een verhaal hebben, je gaat eerst die ezel lokken. Als die dan nog niet reageert, dan moet je een wortel hebben. En als laatste heb je een stok nodig. Hè, want uiteindelijk, die ezel moet in beweging. Nou, als je de samenleving nou ziet als een ezel, niet helemaal zoals hij het bedoeld heeft. Maar er is en een goed verhaal nodig. Nou, bijvoorbeeld in Amsterdam heb je Rainproof. In Zuid-Holland gebeuren hele mooie dingen. Dus op allerlei plekken in Nederland wordt het verhaal goed verteld. En dat moeten we ook met elkaar blijven doen. Dan komt er een soort manier van denken. Ik denk dat die wortel is toch een vorm van financiering, cofinanciering. We betalen nu allemaal rioolheffing. Dus gaan nu overal gaan we hele grote buizen neerleggen om regenwater af te voeren. Terwijl we eigenlijk met elkaar zeggen, ja, het is een grondstof en onderdeel van de klimaatadaptatiestrategie. Dus als we dat geld nou eens weghalen bij rioolafdelingen en dat in klimaatadaptatie gaan zetten, dan hebben we niet eens extra geld uitgegeven, maar gewoon ander geld uitgegeven, of het geld op een andere plek uitgegeven. En als laatste denk ik inderdaad dat je regelgeving nodig hebt. Dat ontkomen we niet aan, maar dat is wel een soort van... Een laatste, Eva? Ja, aansluitend op wat jij zegt, volgens mij moet er verantwoordelijkheid genomen worden voor wat er gaat gebeuren de komende jaren. En klimaat is iets waar we allemaal in leven, wat we nodig hebben, waar we onderdeel van zijn. En je ziet nu dat niemand in de bouwsector, maar ook niet de Rijksoverheid, eigenlijk niemand echt zijn verantwoordelijkheid pakt in wat we aan het doen zijn. En er gebeuren heel veel mooie dingen en dat onderken ik niet. En nou, er zijn hier een paar hele mooie voorbeelden. Maar je ziet dat niemand eigenaarschap heeft over het probleem. En op het moment dat je iets regelgeving maakt, bijvoorbeeld, dan moeten mensen wel hun verantwoordelijkheid gaan pakken, want anders volg je de regels niet. Ja. Dus het wordt ook makkelijker om te straffen, dus de zoek te gebruiken. Jij nog aanvullingen? Wat wel heel belangrijk is dat klimaatadaptatie ook een heel lokaal probleem is. Dus elke bodem in Nederland, je hebt verschillende bodem, en elke bodem, ja, de een is meer geschikt om water in te infiltreren dan de ander. Dus je kan ook niet zomaar vanuit de Rijksoverheid zeggen, dit is de regel. Dat is echt wel meer een lokale regelgeving moeten zijn. En wat heel belangrijk is, wat we in de praktijk merken, is dat je ook flexibiliteit nodig hebt. Het risico is dat klimaatadaptatie straks, omdat het zo'n belangrijk onderwerp is, en overheden en gemeenten en provincies hun verantwoordelijkheid willen nemen, is dat ze straks gaan zeggen, je moet zoveel infiltratiekratten in de grond stoppen, of je moet zoveel waterbergen, je moet het op deze manier aantonen. Terwijl juist de kracht van klimaatadaptatie is dat het zoveel koppelkansen heeft om de stad gezonder te maken, leefbaarder, groener. En ik denk dat we dus net ook nieuwe innovatieve maatregelen, dat we die absoluut ook moeten omarmen en een kans moeten geven. En dan moet je ook normen stellen die flexibiliteit geven in de oplossingen. Dus dat is wel een heel belangrijk aandachtspunt. Ja, dat is helemaal waar ook. Ja. Mooi. Hey, en als je kijkt naar je eigen rol daarin, als we het iets persoonlijker maken, als jong professional in de sector, hoe probeer je die vernieuwingen ook in te brengen en ook andere partijen te overtuigen dat dit belangrijk is? Eva, zou ik jou daar... Ja, zeker. De bouw is natuurlijk misschien wel niet... Dat is ook wel een wat conservatieve wereld misschien, hè, waar je dan in stapt. Nou, wij komen geregeld op een baggerdepot en dan worden we de vraag gesteld, waarom zijn jullie hier? Waarom zijn jullie hier? En vervolgens lopen we dan een keet binnen en dan zien we allemaal naakt foto's van vrouwen hangen. Over conservatieve keet gesproken. Zwarte filterkoffie en checkies. Dat soort dingen, ja. Dat is over het algemeen erg gezellig overigens. Maar... Ja. Hoe proberen we onze verantwoordelijkheid te nemen? Nou, ik denk door dit te doen. Ik heb geen passie voor bagger en ik had ook nooit verwacht dat ik de bouw in zou gaan. Ik heb economie en politicologie gestudeerd. Dus dit is helemaal niet wat ik dacht dat ik ooit zou doen, maar dit is wel voor mij mijn manier om iets bij te dragen aan de duurzamere wereld en klimaatadaptatie. Dus dat is op mijn manier hoe ik iets probeer bij te dragen. Omdat dat voor nu het meest voor handen ligt en ik er heel veel kansen zie. En het heel erg interessant is ook. Friso, je hebt ook een aantal jonge mensen in dienst. Merle zou hier eigenlijk zijn, maar die is helaas verhinderd. Probeer je dat ook een beetje in je bedrijf, zeg maar, naar binnen te halen en zo ook
dat intern, zeg maar, voor elkaar te krijgen? Ik ben sowieso mooi dat je me jong noemt, dus dit neem ik mee naar huis. Ja, wat ik echt fantastisch vind om te zien is dat ook wat Eva zegt, ik zie een hele generatie, ik zie het bij mijn eigen kinderen, maar ik zie het ook bij de mensen die bij ons solliciteren, die gewoon echt iets willen gaan doen. En het gave is, toen ik heel wat jaren geleden civiele techniek ging studeren, toen zei een van de eerste lessen, zei een oude knilmilitair, die was daar docent waterbouwkunde, die zei tegen mij, jongens, we hebben net de Maaslandkering af, Nederland is af. Ja. Als je civiele techniek gaat studeren, ga dan iets met beheer en onderhoud doen. Nou, dat is natuurlijk super deprimerend, want we wilden gewoon stoere dingen gaan maken. Ja. Nu zijn we 20 jaar later en verdorie, we zijn het gewoon helemaal opnieuw aan het bedenken. En dat is zo gaaf. En als al die jonge mensen die nu, zeg maar, keuzes moeten maken voor studie, hun intellect erin gaan stoppen, en nou, jij bent echt een prachtig voorbeeld, hiermee aan de slag gaan, dan komt er zo'n energie los. Ja, dan gaan we hele mooie dingen maken. Ja. En dan zullen we ook echt zien dat over 20 jaar, los van regelgeving en los van gewoon omdat we met elkaar besluiten, dit vinden we belangrijk, dan gaat al die energie er naartoe en al dat intellect en dan komt het ook los. Dus, ja. Mooi. Hoe is dat voor jou, Maarten? Ja, ik heb zelf daar, ik werk nu bijna 5 jaar eigenlijk dus in die vastgoed- en bouwsector. En wat ik heb geleerd, echt het allerbelangrijkste, is dat het proces eigenlijk net zo belangrijk is als de inhoud. Dus wat ik doe op projecten, er komen dus allerlei barrières tegen waarom dingen niet kunnen. Waarom bijvoorbeeld een steen is nog niet getest of heeft nog geen keurmerk. Of de gemeente komt met een handboek, je moet deze tegels toepassen. En de parkeerplaatsen moeten zo. En wat ik dan doe, is dan zeg ik met mijn collega, ja, dat kan allemaal niet, Maarten, wat we willen. Ik zeg, nou, dan gaan we toch gewoon praten. En dan moeten we niet alleen praten met degene van de gemeente die over het project gaat en over het geld. Maar dan pakken we de beleidsmensen erbij die bezig zijn met klimaatadaptatie vanuit die gemeente. En dan hebben we daar dialoog over. En dan ineens komen er dus dingen bij elkaar, waardoor er veel meer mogelijk is. En dat kost ontzettend veel tijd en heel veel gepraat. Ja. Maar het is grappig genoeg, lukt het dus wel. Want eigenlijk de projecten die ik allemaal liet zien, dat zijn eigenlijk allemaal wel projecten geweest waar eigenlijk er uiteindelijk meer kon dan volgens de, wat dachten dat kon, zeg maar. En dat is gewoon heel mooi. Dus ik zou zeggen van, ga echt op zoek naar, ook binnen andere organisaties en naar mensen met wie je dat gesprek kan voeren. Dan kom je eigenlijk altijd verder. En ik denk ook de baggersteen. Ik denk dat er wel projecten zijn waar we dat zouden willen uitproberen. Dus dat gaan we ook gewoon doen. Ja. Top, leuk. Nou, misschien is straks Eva wel een gigantische producent van bagger praten. En heel veel mensen ook. Ja, dus op je 22. Voor wie er nog een studiekeuze moet maken. Ik wil jullie alle drie ontzettend bedanken. Kijken, dit is de volgende stelling, die doen we tussendoor. Jullie mogen deze kant op komen, dan gaan we nu naar het laatste blok. En dat zijn een aantal persoonlijke verhalen. Ontzettend bedankt. Even kijken, hier hebben we nog een mooie vraag over wat we vandaag hebben besproken. Groene blauwe daken, wie overweegt die zelf te nemen? Even kijken, de volgende ronde sprekers mogen komen, dat zijn Joep, Timo en Robin. Nou, de een die wil zelf een nieuw dak, groen of blauw, en de ander die gaat vooral zijn omgeving overtuigen dat te doen. Dat is natuurlijk mooi, hè? Dan hoef je het zelf niet te doen. Hey, welkom alle drie, de heren. Joep, mag ik bij jou beginnen? Uiteraard. Kun jij jezelf voorstellen, ook aan de hand van een aantal sheets? Want jij hebt iets bijzonders gedaan op jouw school. Je bent ermee bezig. Ik ben ermee bezig. Ja. Nee, ja. Ik ben Joep. Ik zit in het ecoteam van het Maandlyceum. En wij zijn hartstikke hard bezig om de school te vergroenen. Wij doen mee aan het EcoSchools project. En het EcoSchools project is eigenlijk een project om scholen groen te maken. Alleen het is een extra sociaal geval omdat we een school midden in de stad zijn. En dus is het moeilijk om ruimte te vinden omdat het overal bebouwd is. Hier is op de foto ziet u ons met de rector, met het idee, we gaan een groenere school ervan maken. Dit is toen EcoTeam net werd opgezet, dus vanaf het begin heb ik erbij gezeten. En op de volgende slide zie je een van onze projecten waarmee we bezig zijn geweest. De week zonder vlees wouden we iets organiseren. Alleen kregen we het niet voor elkaar om onze kantine van vlees af te halen. Dus dachten we, dan bieden we een goed alternatief. En dat hebben we gedaan. We hebben met een groep mensen hebben allemaal ideeën gegeven voor hoe je je broodje kon beleggen. En je kon met een leeg broodje aankomen. En dat is een beetje wat we doen.
We hebben allemaal van die projecten waarmee we bezig zijn om, om de school groener te maken. Nu is EcoSchools een groot project. En dus wij kwamen ook op andere scholen. Ja. En dus ik had het geweldige idee. Nou, ik zag een groene muur en dat vond ik ontzettend leuk. Dus nu heb ik me voorgenomen om bij ons op school een groene muur te regelen. Ik heb alle informatie gezocht, heel erg voor uitgewerkt. En er gaat binnenkort een mail uit naar het schoolbestuur om er wat aan te doen. En dat ben ik, ja. Mooi. Dus er gaat straks ligt een brief op de deurmat van het schoolbestuur. Wat staat daarin? We willen eigenlijk... Eigenlijk is ons voorstel om te gaan kijken naar een groene muur en dus om daarmee de school groener te maken. Want de voordelen van een groene muur zijn natuurlijk dat er meer groen is door weinig ruimte. Ja. Eigenlijk is een groene muur gewoon een verticale tuin. Het is gewoon een tuin, maar het is toch muren zijn over het algemeen weggooide ruimte. En zo kun je toch nog er wat mee doen. Jullie hebben het voorstel gemaakt en dat naar de... We hebben zeg maar het idee, we hebben alle informatie en dat gaan we dus binnenkort met om tafel wat we gaan Mooi. Doen. Mooi. Nou, ik hoop dat het bestuur positief reageert op jullie plan. Zal het een goed plan zijn? Toen we aangaven dat we dit van plan waren, was er wel hele positieve reacties. Ja, dus okay, dan kunnen ze eigenlijk niet meer terug, toch? Ja, eigenlijk niet meer. Okay. Hey, dankjewel. We komen straks nog weer bij je terug. Gaan we over naar Timo, TU-student van Delft. En jij hebt ook een mooi project ontwikkeld. Kun je daar iets over vertellen? Ja, zeker. Allereerst het woord ontwikkeling, dat heb ik niet zelf gedaan. Maar daar kom ik straks op. Ik ben inderdaad Timo en ik studeer in Delft. Bootbouwkunde. Dus ik zit in een sector die zeker wel conservatief is, wat eerder al werd genoemd. En wel aan verandering toe is. Maar dit project gaat niet over boten. Maar over een wormhotel. Je ziet het op de foto al staan, er zijn er een paar in Delft. Een stuk of drie staan er al. Het hotel is er om wormenhuis te vesten. Maar vooral voor de bewoners om het hotel heen. Om hun groenafval te dumpen, zou je kunnen zeggen. Maar om de wormen een mooi leven te geven en vooral uiteindelijk compost te creëren van je etensresten. Dat is uiteindelijk het doel. Zeker als het in de omgeving staat van mensen met tuinen, dan is het zeker een goede toepassing. Alleen woon ik op de campus in Delft. En ik zag dit staan op de schoenmakersplantage in Delft. Een groene woonwijk waar gewone mensen wonen, zoals wij dat zouden zeggen, burgers. Gewone mensen, burgers. Maar ik ben gewoon een student en die worden eigenlijk soms aan hun lot overgelaten en zeker in dit geval. Dus ik dacht, laat ik nou eens een plan wat er al is en wat ik niet zelf hoef te bedenken, naar de studenten halen. In Delft wonen veel studenten, zeker op de campus zijn duizenden mensen. Dus laten we ervoor zorgen dat die ook hun groenafval niet in de fik steken bij het rest, maar die iets moois mee doen. En dit is bijvoorbeeld een voorbeeld van... Aan de linkerkant een wormhotel die geïntegreerd is in het straatbeeld. Dat kan. Dat is heel mooi, een bankje waar je op zit. Niet iedereen wil misschien boven de wormen zitten, maar voor sommigen is dat niet vervelend. Is voor jou geen probleem, denk ik? Nee, want de wormen, als ze goed hun werk doen, dan stinkt het helemaal niet. En waarschijnlijk hebben de mensen die op dat bankje nu een plastic zak hebben laten staan, waarschijnlijk niet eens door dat er wormen in zitten. Dus, maar je kan er ook iets moois van maken wat juist uit het oog springt en dan mensen wat meer activeren. En dat is eigenlijk een beetje mijn idee. Mooi. En voor kids is het al helemaal leuk. Die kunnen, het is gewoon een soort speeltuintje waar ze iets instoppen en iets uitkomt. Dat is gewoon heel leuk. Ja, hey, dankjewel. Gaan we door naar de buurman aan de linkerhand. Dat is voor jullie rechts. Robin Walvoort. Zou je jezelf ook kunnen voorstellen? Ja, dat kan ik. Ik ben Robin Walvoort. Ik ben dan onderzoeker en ook zelf melkveehouder. Dan samen wel met mijn ouders. En in mijn dagelijks werk ben ik heel veel bezig met onderzoek. Vooral ook naar de klimaatadaptatie. Hier zie je een heel mooi voorbeeld van een zonnekar. En met deze zonnekar hebben we druppelslang op aangesloten die water naar een veld pompt. En in het veld staat dan bij deze proef maïs. Maar we hebben ook proeven met aardappelen. Zodat we met druppelslangen eigenlijk heel efficiënt water dan ook toedienen naast het plantje. Dus heb je ook minder dan ook de verdamping. Hier zie je een paar foto's van een proef waar we verschillende systemen toepassen. En ook het veld waar het lichtgroene
zie je eigenlijk waar geen water is aan toegevoegd. En dat zien we eigenlijk een beetje de laatste drie zomers, erg droge zomers. En nou, dit is in de landbouw een heel hot item. Hoe gaan we om met de droge zomers en vooral met de hele lange, ook de periodes. En hier zie je ook een mooi voorbeeld in de aardappelen van wel en geen druppelslang. Enorme effecten. En wat nog meer heel interessant is, zijn proeven naar bodem, de verbeteraars, zowel compost als bokashi. We kijken dan hoe kunnen we de bodem dan verbeteren, zodat we het organische stof verhogen. En daarmee ook het waterbergend vermogen verbeteren. Maar ook bijvoorbeeld wat kunnen we doen met planten, met de raskeuze. Bijvoorbeeld zijn bepaalde planten die wortelen wel een meter diep. Nou, die kunnen ook een langere periode van droogte goed de overleven. Maar ook met bepaalde diversiteit. Als je daar tussen die planten die heel diep wortelen, nou klaver zaait, die binden weer stikstof uit de lucht. En zo heb je eigenlijk op een kleine schaal probeer je een ecosysteem te maken. Hoi. En dit soort onderwerpen, waarom zijn die voor jou belangrijk? Nou, het heeft heel veel te maken dan met de toekomst dan, van de landbouw. Dan het klimaat verandert, de omgeving verandert en de eisen van de maatschappij ook. Nou, daarin moeten we gewoon stappen nemen en kijken naar de toekomst. Waar liggen de kansen en hoe passen wij ons aan? Mooi. Hey, en Joep, wij hadden van tevoren ook al even telefonisch contact. En jij vertelde me iets over dat op jouw school in het begin was er toch wat weerstand, geloof ik. Hè? Kun je daar iets over zeggen? Ja, natuurlijk. Als er verandering is, is er altijd in het begin dat mensen eraan moeten wennen. Sowieso. En dat er ook weerstand is. En we merken gewoon dat bijvoorbeeld in het begin was het ecoteam meer een grap. En later werd het wel echt serieus genomen. Maar dan kreeg je weer bijvoorbeeld vanuit de hoek van het personeel en de docenten weerstand. En zo merk je ook, het is ook allemaal experimenteren. Bijvoorbeeld de afval scheiden is in het begin heel erg, dachten mensen, leuk, we gaan de prullenbakken, de deksels veranderen. Maar dat is de laatste tijd niet meer gebeurd, bijvoorbeeld. En bijvoorbeeld, dat is dus goed aangepast. Maar dingen zoals de warme truidag, de eerste vrijdag van de maand, de verwarming uit. Dan merk je heel erg dat mensen, dat niet alleen wennen is, dat mensen er gewoon niet leuk vinden. Want de warme truidag was een initiatief om de verwarming minder vaak aan te zetten. Ja. Alleen kregen we zoveel weerstand van niet-leerlingen, docenten, dat we uiteindelijk maar hebben besloten om om de verwarming weer aan te zetten. Want docenten die hadden kacheltjes mee naar school genomen. Ja. En dat was gewoon een beetje werkte averecht. Dat is ook weer niet helemaal duurzaam, hè? Ja. Hey, voor de mensen thuis, weet dat je gewoon vragen kan blijven insturen. We gaan zo even een vraag behandelen via Eli. En nog één vraag aan jou, Joep. Wat doen jullie om dat draagvlak te vergroten? We doen ook gewoon leuke acties. En ik denk dat zeg maar, je hebt acties die minder zijn, maar de kledingruil, was bijvoorbeeld een hele leuke actie. Dat mensen konden een kledingstuk inleveren en dan konden ze het kledingstuk terugkrijgen. En dat was gewoon leuk, want je kon eigenlijk gewoon gratis shoppen. Ja. En het pimpje broodje was, we hebben niet iets weggehaald, zoals vlees, maar we hebben iets teruggegeven van, kom met een lege boodschap. En voor helemaal niks pimpen je broodje op een groene manier. Vooral het plezier is dus belangrijk om draagvlak te creëren. De acties moeten elkaar uitbalanceren. Soms is er een vervelende actie die meer moeite kost. En soms is het juist iets positiefs, wat wel leuk is eigenlijk. Mooi, dankjewel. Hey Eli, is er een mooie vraag? Er zijn nog niet heel veel vragen. Er is wel één vraag voor Robin over de waterdruppelaar. Waar komt dat water vandaan? Is dat dan toch weer grondwater? Ja. Wat schaars is? Het is grondwater. Ja, in principe in de winter dan probeer je al het water op te slaan in de bodem. Dat je het in de zomer er weer uit kunt halen. Ja, precies. Ja. Dus dat wat je vertelde ook, door die bodem meer waterbergend te maken, ben je ook in staat om in de droge periode weer... Ja, ook. Maar natuurlijk, het is wel een hot item. Ja. De landbouw die gebruikt water en die produceert ook voedsel. En daarvoor is water nodig. We proberen dat zeker op een zo efficiënt mogelijk een manier te doen. Maar inderdaad is water voor nodig. Ja, helder. Ja, dan nodig ik iedereen uit om nog vooral meer vragen te stellen. Dan onderbreek ik zo even. Ja. Ja. Hey, en Timo,
als je kijkt naar het project van het Wormhotel, je vertelde me al iets over wat daar de doelstelling van was. En hoe verhoudt dat zich, zeg maar, de impact op klimaat en milieu en ook het educatieve deel? Ja, het werd eerder al even genoemd. Als je één dak zou vergroenen, dan heeft dat weinig impact. In dit geval denk ik niet dat één Wormhotel en ook geen 100 Wormhotels het verschil gaan maken. Maar dat betekent niet dat je het niet moet doen. En in dit geval is het idee vooral, studenten zijn overwegend aan het studeren en daarnaast ook een beetje lol aan het maken. En er wordt heel veel gestudeerd over sustainability engineering en iedereen zit helemaal in de boeken. Maar uiteindelijk is het als student ook goed om iets te doen. Er zijn maar weinig studenten die überhaupt al iets van afval scheiden. Omdat de faciliteiten er niet zijn omdat de zin er niet is. En het idee is juist om studenten nu iets aan te reiken waar ze aan mee kunnen doen. Om er uiteindelijk voor te zorgen dat ze het leuk vinden. Uiteindelijk moet het gewoon leuk blijven, wat ik ook zegt. En toegankelijk. Een student gaat echt niet 10 minuten fietsen om 3 komkommerschillen weg te brengen. Het moet gewoon in de buurt zijn. En als je het leuk kan maken, ik bedoel, het is nu natuurlijk lastig met samenkomsten. Maar misschien is het wel de enige dag in de maand dat je even samenkomt om een wormenfeestje te houden. Of wormenfeestje, hoe je het ook mag, hoe je het mag doen. En vervolgvraag, stel ik zou een wormenhotel in mijn tuin willen, als ik een tuin had. Waar begin ik dan? Het is handig om voor jezelf te bedenken hoeveel geld je daar aan wil uitgeven. Wat je leuk vindt. Er zijn heel veel verschillende ontwerpen, maar als je wormhotel, het is misschien niet het goede woord, maar kompasbak met wormen googelt, zijn er tal van oplossingen. Het kan een hele grote zijn, maar dat is voor één huis natuurlijk niet nodig. Maar er staan op YouTube en op Google is dat zeker te vinden, hele bouwpakketten van zelf te maken wormhotels. Je hebt er vaak niet meer voor nodig dan 3 kratjes van kunststof of iets anders. Je kan het met hout timmeren, het kan allemaal. Dus het is super toegankelijk. Het zal misschien even duren voordat het op gang komt, maar daar kun je genoeg over vinden. Mooi. Hey, en hier is nog een vraag, zie ik, voor jou, Robin. Ja. Dat gaat over draagvlak in de landbouwsector. Eli, kun jij hem oplezen? De vraag is eigenlijk of het werk wat je uitvoert, het onderzoek wat je uitvoert, of dat ook al wat breder gedragen wordt bij je collega boeren. Of is dit echt pionierswerk waar nog weinig mensen voor ontvankelijk zijn in die landbouwsector? Dat is een goede vraag. Het is eigenlijk de twee kanten op. We zijn ook weer met heel veel nieuwe dingen waar we mee aan het experimenteren zijn. Een daarvan is bijvoorbeeld klei op zand toevoegen. Bijvoorbeeld er zijn heel veel afgravingen waar klei bij vrijkomt. Nou, we zijn aan het kijken hoe kunnen we dat toepassen bij de schalen zandgronden. Om daar ook dan de kwaliteit ook te verbeteren. Nou, dat is een beetje de pionieren. We proberen vooral met heel veel demonstraties ook te laten zien dan wat we doen. Zoals afgelopen zomer waren er heel veel veldtochten. En de onderzoekslocatie, er is ook een boerderij. En dan loop je langs alle innovaties. Sommige zijn meer dan de praktijkrijk, dan de rijp. En sommige eigenlijk totaal niet. Okay, maar de draagvlak. Volgens mij krijg je dat alleen door het te laten zien. Ja, en er was Animo ook voor die demonstratie. Dat is goed te horen natuurlijk. Leuk. Leuk. Oké. Okay, even kijken of er nog een mooie vraag. Nog een mooie vraag. Ja, volgens mij is dit wel langsgekomen, maar zou je ook een wormenhotel bij mensen thuis in de tuin kunnen plaatsen? Kleinschaliger misschien? Ja, zeker. Ja, een beetje dezelfde vraag. Het kan met een paar bakken. Het is alleen even een kwestie van erachter zien te komen wat je ermee moet doen. Een goede start om mee te beginnen is er in eerste instantie al gecomposteerde grond in doen. Dan geef je de wormen een soort start. Dan is de omgeving eigenlijk al dusdanig dat het voor hun prettig is om in te leven. Maar er zijn genoeg filmpjes over te vinden. En er zijn best wel... wat ik belangrijk vind is... je kan inderdaad een bestelling doen van een wormhotelbox die thuis wordt gestuurd met uitleg. Dan is hij weer van kunststof gemaakt. En een beetje zonde. Maar misschien is er iets voor handen wat je denkt, dat kan ik wel weer gebruiken. Er gebeurt veel met bijvoorbeeld wisselingen van kliko's tegenwoordig. Dan weer rest, dan weer plastic. Gemeenten zijn er super druk mee. En heel vaak moet je dan je kliko weer inleveren. En een kliko is natuurlijk een supergoeie bak eigenlijk. Ja. Je kan er een waterbak van maken, maar je kan er ook een wormhotel van maken. En daar is heel veel over te vinden.
Ja, dus de handige doe-het-zelfer, die kan zijn lol op internet alles zeker vinden. Ja, oké. Okay. Er komt ook wel wat los bij verhalen van Joep. Ik zie hier suggesties om het uit te bouwen, misschien naar andere scholen toe te gaan of zelfs naar de basisschool. Is dat ook iets waar je over nadenkt om het breder te trekken dan je eigen middelbare school? Nou, wij zitten dus met de middelbare school al bij een project, zeg maar, aangesloten. Dat heet EcoSchools. En dat is eigenlijk het idee dat scholen zichzelf gaan verduurzamen. Ja, ja. En bij ons op school is dat gegaan door docenten en door leerlingen. Maar in principe kan het naar elke school. Alleen moet er wel genoeg animo voor zijn. Dus er moeten wel genoeg kinderen en docenten samen de handen in één willen slaan in zo'n school om zoiets te doen en mogelijk te maken. Ja, ja, maar en dus, kan zeker. Denk je dat het een idee is om dat ook actief, omdat het zo'n succesverhaal is op jullie school, met EcoSchools te gaan delen? Het succesverhaal om anderen ook aan te laten groeien? Ik denk dat, zeg maar, EcoSchools zelf is gewoon een hele grote organisatie. Ja, ja. En wij zijn niet het enige succesverhaal. Nee. En ik denk dat als je jezelf al bij EcoSchools aansluit, dan kom je gewoon heel erg veel hulp, krijg je ook. En in definitie doe je wel alles zelf, maar je wordt gewoon heel erg begeleid. Er staat een heel stappenplan voor je uitbegeleid. En bijvoorbeeld, wij zijn ook al een paar keer in EcoSchools krantjes teruggekomen met onze school. Oké, nou, dan denk ik dat we de mensen thuis gerust kunnen stellen dat dat inderdaad breder te trekken is dan één school. Precies, dat eigenlijk ook gewoon aan de hand is. Dus, wat ook moet verspreid worden. Hey, als ik jullie zo hoor, dan denk ik wel dat jullie iets delen. Wordt er niet veel te veel gepraat en te weinig gedaan? Ik zie iemand al stiekem wat knikken. Ja, toevallig kwam het naar voren. Ik geef les op een zeilschool, surfles. Ja. En zeilles. En ineens merkte ik dat ik van zeiler naar een soort vergaderpersoon ging. En dat is denk ik wat overal gebeurt. Het is heel goed, want er is beleid en dat moet aangepast worden. En ja, ik denk dat dat voornamelijk gaat door praten. Oorlog voeren kan ook, maar het is misschien iets minder handig. Ja, precies. Er zijn vast nog veel meer tussenwegen. Maar uiteindelijk is het ook goed om via verschillende projecten gewoon te laten zien dat het kan. En dan heb je ook een verhaal. Anders dan dat je zegt, ja, stel je voor dat. Ja. Dat is gewoon een slap verhaal eigenlijk. Je moet gewoon kunnen laten zien en soms met wat cijfers kunnen komen. Want ja, dat is eigenlijk veel interessanter. Dat heb je ook nodig. Ja. Joep, jij knikt. Nee, ja, ik merk ook bij ons op school ecoteams. Het ecoteam is, zeg maar, ik merkte wel dat hoe groter het team werd, want op een gegeven moment werd het gewoon 20, 30 man. Ja. Toen merkten we wel dat gewoon de efficiëntie gewoon zo erg naar achteren ging. We kwamen één keer in de twee weken bij elkaar en het was gewoon... Hele brede bijeenkomst. Ja, het was gewoon anderhalf uur lang kletsen. Ja. En hebben over punten die je hebt. En dus daarom hebben we ook dit jaar besloten om bijvoorbeeld het ecoteam niet actief te gaan proberen uit te breiden. Ja. Zodat we gewoon mensen hebben die ervaring hebben en die actief kunnen, projecten op zichzelf kunnen doen. En ik denk ook wel dat dat gewoon de grote valkuil is, dat we alles perfect willen. We doen niet meer gewoon actie. Nee, we denken eerst gewoon 2 jaar na en dan komt er pas actie. Dus ik denk dat er soms best wel weer fouten mogen gemaakt worden. Als een project misgaat, dan maakt het ook niet zo heel veel uit. Het is een poging. Ik denk gewoon dat we nog te bang zijn om te falen dat we echt actie ondernemen. Ja. Hey, en Robin, gaat er bij jullie wel eens wat mis op de... Ja, dat zeker. De boerderij, hoe wordt daar geleerd? Daar gaat zeker wat mis. Maar dat mag ook. Daarvoor zijn we ook een onderzoeksbedrijf. Ja, volgens mij leer je alleen door te experimenteren. Van tevoren denk je iets uit en dan moet je maar gewoon maar een keer beginnen. En aldoende dan leert men. En ik ben heel blij dat ik wel die ruimte dan heel veel krijg. Ja. Dus bij ons is denk ik iets minder lullen, maar gewoon op je bek gaan. En dat is gewoon echt heel leuk. Ja. Mooi. Zullen we eens kijken of er nog een mooie stelling is, Eli? Ja, we hebben nog een aantal stellingen inderdaad. De eerste over wormenhotels. Welke vorm van een wormenhotel spreekt de mensen nou het meest aan? Gaat het over het geïntegreerd in het straatbeeld? Dus dan heb je het over dat bankje waar mensen misschien niet eens in de gaten hebben dat ze op een klein ecosysteem zitten. Of gewoon losstaand, of wellicht dat educatieve, dat de mensen aanspreekt, waarbij kinderen echt een kijkje kunnen nemen in het hotel.
Nou, wachten weer op de eerste resultaten. De gebruikelijke vertraging, maar ik zie al wat binnenstromen. De meeste mensen die gaan vooralsnog voor educatief. Dus ik kan me daar ook wel iets bij voorstellen. Ik heb zelf ook kleine kindjes. Die vinden dat vast ook wel ontzettend leuk. Ja. Ja, maar geïntegreerd in het straatbeeld is dus ook nog wel... vinden mensen toch ook wel geinig. Alright. En dan heb ik nog een stelling die misschien iets meer discussie ook los kan weken. Namelijk over de landbouwgrond in Nederland. De vraag is of iedereen op volgorde van voorkeur wil aangeven waar onze landbouwgrond in de toekomst voor zou moeten worden ingezet. Is dat voor landbouw? Of gaan we dat teruggeven aan de natuur? Moeten we dat in de toekomst gaan benutten voor windparken en zonneweides? Of gaan we voor een Singapore aan de Noordzee en bouwen we gewoon heel Nederland vol? De eerste meningen stromen binnen. Nou, mooi op volgorde van de antwoorden ook. Het is natuurlijk wel een interessant onderwerp, hè? Dus de concurrentie om ruimte. Dat zie je natuurlijk ook bij de regionale energiestrategieën. Waarbij daar ook de vraag is van ja, wat gaan we bijvoorbeeld doen met zonneweiders? Die nemen natuurlijk ook ruimte in. Ook zie je het in de stad. Dus ja, als je een groen of blauw dak maakt, kun je dan daar geen energie opwekken. Je ziet ook wel steeds meer gecombineerde oplossingen. Dus hier zijn misschien ook wel combi's te leggen. Maar als je dan toch echt moet kiezen van nou, wat heeft dan de voorkeur? Zien we landbouw, teruggeven natuur. En hoe kijk jij daar naar, Robin? Want jullie hebben natuurlijk land. Ja. Je zou daar ook gewoon kunnen zeggen van we stoppen ermee en we gaan energie opwekken. Dat kan ook zeker. dat doen we ook thuis. Dan op het bedrijf hebben we namelijk alle daken vol met de zonnepanelen. Ja. 3000 stuks. Ik denk dat we eerst maar eens alle daken moeten gaan volleggen voordat we moeten gaan praten over landbouwgrond de gaan volleggen. En die tweede aspect teruggeven dan aan de natuur. Nou, ik denk dat we gewoon het landschap, de weilanden ook gewoon veel aantrekkelijker kunnen maken met bijvoorbeeld een bloemenstrook er langsheen. Volgens mij dan oogt dat ook al bijna als de natuur. En ik denk dat meer de integrale aanpak, daar zie ik zelf wel heel veel in. Bijvoorbeeld of een rij met bomen dan in je land, waar je rekening houdt met de wind en de zonnestand. Zodat het gras er langsheen alleen maar profijt ervan heeft. Ik denk dat we gewoon dingen integraal moeten gaan aanpakken en echt een harde keuze maken. Dat werkt denk ik alleen maar averechts. Daarvoor jaag je heel veel mensen tegen harnas. En dan kom je helemaal nergens. Mooi. Timo, heb jij nog een laatste oproep aan de mensen thuis? Ik denk dat het al heel goed is dat mensen zich afvragen, kan er iets in mijn tuin, kan ik iets doen? En ik denk dat de vraag is van meer mensen die hier mee in aanraking komen, die zich afvragen van ja, de politiek is aan het discussiëren, maar ja, wat kan ik nou zelf doen? David Attenborough heeft een nieuwe Netflix film gemaakt. En het nieuwe daarvan vond ik heel mooi, dat hij echt middelen gaf om de mensen iets te kunnen laten doen. Want heel vaak, ja, het gaat niet goed en ja, maar ja, oké, maar wat moet ik doen dan? Moet ik de tv uitzetten? Of ja, dat is best lastig. Ja. Dus probeer als je vragen hebt over wat kan ik doen, dat te googlen of bij mensen te raden gaan en niet met die vraag te blijven zitten. Want je kan heus wel iets doen, je kan altijd iets doen. Soms is het alleen even de vraag waar je het antwoord moet vinden. En dan is het gewoon een beetje zoeken. Ja, het is gewoon een soort pasen. Ga gewoon net zo lang zoeken totdat je alle eitjes hebt gevonden. Ja, mooi. Nou Joep. Laatste woord voor deze ronde. Oh, leuk. Nee, ja. Ik denk dat het net ook al is besproken. Er wordt gewoon heel veel overlegd en heel veel gepraat. En ik denk dat het soms gewoon een tijd is van overleg en soms een tijd van doen. En ik denk dat iedereen gewoon kan beginnen. Kijk, coronacrisis draagt iedereen per direct een mondkapje. Heel veel mensen passen zich aan. En ik denk dat we dat ook zo bij de klimaatcrisis moeten gaan doen. Ik denk dat we kleine veranderingen moeten gaan die niet per se onze kwaliteit van leven aantasten. Die gewoon goed zijn voor het milieu. En ik denk als iedereen gewoon een klein beetje bijdraagt en een klein beetje
gewoon in plaats zijn nadag, zijn gedachten ook omzet in echte wormhotels of dan wel een ecoteam op je school oprichten, dan komen we gewoon ontzettend ver. Ja. Ik denk dat we helemaal geen anderen nodig hebben, dat we, als we zelf beginnen, dat we er dan zo al zijn. Nou, mooie uitspraak. Ik wil een mooie uitspraak voor het einde van het event, maar zover zijn we nog niet. Hey, heren, ik wil jullie alle drie ontzettend bedanken. Jullie mogen deze kant op komen. We hebben nog een laatste stelling hier die nu inkomt. En tegelijkertijd nodig ik ook Werner en Bram uit. Voor de nabeschouwing. Nou, dus kijk hoor, deze laten we gewoon oplopen. Hey Werner. Wat vond je van de uitspraak van Joep? Wordt er niet veel te veel gepraat? En ben jij daar niet onderdeel van? Ja, nou, als je het hebt over praten, dan ben ik daar zeker onderdeel van. Ik ben zelf ook ondernemer geweest. Heb ik een bedrijf gestart met twee compagnons om de CO2-uitstoot van bedrijven in kaart te brengen. Dus zeg maar die can-do-mentaliteit herken ik heel erg. Maar nu zit ik voornamelijk als zo'n onderhandelaar aan de beleidstafels. Maar dat vind ik denk ik ook wel echt het mooie wat wij hier vandaag hebben gezien. Hè? Dat aan de ene kant heb je echt de mensen nodig, stuk voor stuk de mensen die hier net lang zijn gekomen. Hè? Die laten zien dat het kan en dat het al gebeurt. Hè? Met klimaatadaptatie, innovaties daarop ontwikkelen. Ja. Maar wat wel belangrijk is, dat werd ook wel gezegd, hè? We lopen toch ook soms tegen regelgeving aan. We hebben financiering nodig, we hebben regulering nodig, dat gewoon standaard wordt gemaakt. Dus daarom is het denk ik ook zo top dat wij deze combinatie zo hebben gemaakt. Hè? Dat we aan de ene kant de jongeren hebben die gewoon de handschoen oppakken en die een impactvolle carrière creëren. Maar aan de andere kant ook dus de jongeren die eigenlijk namens hen ook het beleid kunnen aanpassen. Zodat daar ook de belangen van jongeren wordt meegenomen. Zodat we nog makkelijker die stappen kunnen maken. Dus we kloppen op de deur in Den Haag en tegelijkertijd gaan we zelf aan de slag. Ja, dus ik denk de perfecte mix ook. Dus ook wel een kek die juist jongeren mobiliseert om binnen bedrijven de handschoenen op te pakken. En wij die dan meer op die vertegenwoordiging zitten. Volgens mij is dit echt een fantastische belichaming daarvan. Mooi. Hey Bram, wat haal jij uit deze middag? Nou, in ieder geval heel veel inspiratie. Eigenlijk heeft Joep het al perfect afgesloten. Sowieso heel inspirerend dat hij op zijn 16e al zegt van durf gewoon te falen, blijf experimenteren, ga stap voor stap aan de gang. Zover was ik in mijn denken op mijn 16e in ieder geval nog niet en eigenlijk nu nog steeds niet. Dus dat vind ik al heel inspirerend. Sowieso alle voorbeelden. Die laten zien dat deze bedrijven en ondernemerschap en deze individuen gewoon het eigenaarschap en de verantwoordelijkheid pakken. Ja, dat gaat mij in ieder geval zo vol energie weer naar huis doen gaan. Ja. En ik hoorde Maarten ook zeggen van ga met elkaar in gesprek binnen je organisatie, maar ook tussen je organisaties. Ja, en dat is ook precies wat CAC probeert te bieden. Dat je tussen allerlei verschillende organisaties toch cross-sectoraal met elkaar in gesprek kan. En daar nieuwe ideeën kan opdoen en echt tot actie kan overgaan. En dus ook zelfs nieuwe ondernemingjes kan opzetten die weer de verduurzaming in gang zetten. Dus topmiddag. Hey, en Werner, dit event is natuurlijk onderdeel van een bredere inzet. Ook van Nederland tijdens de Climate Adaptation Summit. Wat zou de inzet van Nederland moeten zijn in jouw optiek? Ja, de inzet van Nederland. Ik denk zelf dat we voor 2030 dat we een ambitieuze agenda neer moeten leggen. Die juist ontzettend veel ruimte creëert, houdt eigenlijk voor de innovatie van de jonge mensen. Want als je hun maar genoeg ruimte geeft voor de innovatie, wat Eva ook zei, daar ben ik van overtuigd. Dat we gewoon in een hele fijne omgeving kunnen leven in 2030. Ik denk ook dat we dat juist moeten cultiveren. Hè? De brutale mensen hebben de halve wereld. En iemand als Eva die dan ook in twijfel durft te trekken van maar waarom gebruiken we in vredesnaam beton voor onze stoeptegels? Daar is totaal geen ratio achter. En ik denk dat dat de mensen zijn dat we dat zowel in het ondernemerschap als in het beleid moeten doen. En ik denk met zo'n instelling dat we daar zeker tot een mooie agenda kunnen komen voor 2030. Ja, mooi Bram, ja aanvullingen. Nee, hier heb ik niks aan toe te voegen. Perfect verwoord, Robijn. Ja, het zijn uiteindelijk de mensen die denken dat ze de wereld kunnen veranderen, die het ook daadwerkelijk doen. Ja, dat is denk ik wel een bekende uitspraak. Ja.
Dus dat is denk ik ook wel de oproep voor alle young professionals en jonge mensen die in organisaties werken, bij universiteiten. Pak zelf de handschoen op en probeer ook dingen ter discussie te stellen. Ja. Een initiatief. En daar wil ik ook wel een oproep aan toevoegen inderdaad. Want zeg maar, het is fantastisch dat jongeren gaan ondernemen en zo. Maar wij vinden het ook als Jong Klimaatbeweging heel fijn als wij aan de beleidstafel zitten. Dat we ook weten wat er speelt, wat jullie zorgen, wat jullie kansen zijn. En daarom roep ik jullie ook vooral op om onderdeel te worden van het Jonge Klimaatpanel. Daarvoor kun je de QR-code gebruiken die nu op het scherm verschijnt. Je kan ook naar www.jongeklimaatbeweging gaan om daar lid van te worden. En dan sturen wij jou maandelijks een vragenlijst. Met vragen over klimaatmitigatie, klimaatadaptatie. En dan hopen we jullie stem en hopen jullie nog steeds nog beter te faciliteren om eigenlijk jullie duurzame activiteiten nog beter uit te laten voeren. Dus geef je vooral op voor het Jonge Klimaatpanel. Mooi, mooie oproep. En Bram, wat komt er aan vanuit KEK de komende tijd? Nou ja, als Werner een oproep doet, dan. Geef je het podium. Dan zeker van de gelegenheid gebruik maken om ook een oproep te doen. Om als je binnen je eigen organisatie aan de gang wil met verduurzaming. En daar een handje bij geholpen kan worden. Meld je dan aan als ambassadeur bij KEK. Dan bellen wij je op en gaan we met je in gesprek. En bieden we dus het netwerk en de handvatten om aan de gang te gaan binnen je eigen bedrijf. Dus bij deze de oproep, bezoek in ieder geval onze website en kijk of je ook tot een klimaatstatement voor je eigen bedrijf kan komen. En dat staat er voor de korte termijn in ieder geval voor ons op de planning om zoveel mogelijk klimaatstatements op te halen van bedrijven. Mooi, zegt bedrijven ook bewegen om actie te ondernemen. Juist. Mooi. Eli, wat had jij uit deze middag? Ik heb nog wel wat reacties vanuit thuis, enthousiaste reacties om aan de slag te gaan. Eén iemand was wat terughoudender, want die is toch als student in een studentenhuis niet helemaal in staat om met zijn eigen dak aan de slag te gaan, geloof ik. Maar toch ook wel leuke positieve reacties, Warm Hotel, Here We Come, een voedselbos en wijkpaspoorten. Wat misschien wat minder aan bod gekomen is, maar wel toch af en toe langs heb zien komen, is de sociaal-economische aspecten van klimaatadaptatie. Dus ik kan me er wel bij voorstellen dat er ook bij bestaande bouwen wel echt wel wat hobbels te nemen zijn om daar aan de slag te gaan met duurdere oplossingen. Wat haal ik eruit? Het is klimaatadaptatie voor mij ook was nog onverkend terrein. Ik zit zelf volledig op de mitigatie. Dus ook ik ben geïnspireerd vandaag. Mooi. Mooi. Ja, we hebben toch een paar onderwerpen ook tegenover elkaar geplaatst. Hè? Mitigatie, adaptatie. Maar uiteindelijk zal het allemaal hand in hand moeten gaan. Zowel het voorkomen van klimaatverandering, klimaatadaptieve steden en gebieden. Denk ook aan de circulaire economie, biodiversiteit. En fantastisch dat organisaties als de Jonge Klimaatbeweging en KEK daar zo aan werken. Dus ik wil jullie ook ontzettend bedanken voor het mede-organiseren van dit evenement. Ik ga met veel inspiratie loop ik hier straks de deur uit. Ik denk dat alle sprekers in het panel, nou, wat mij betreft, stuk voor stuk klimaathelden. En ik wil ook de mensen thuis ontzettend bedanken voor deze middag en jullie inbreng. En ik wens jullie nog een fijne avond. Amen.